we hebben onze, zeg maar, onze vision om deze toernooi dat komt in november in Taiwan en Japan te winnen. En daarom heb ik ja gezegd om weer manager te worden, want ik ga het niet om gewoon mee te doen aan het toernooi. Ik wil het toernooi winnen. En daarom weet ik dat we de personeel hier hebben, goede staf, heel goede spelers van allerlei leeftijd en allerlei kwaliteit. En dat we een goede 28 man roster kunnen meenemen naar Taiwan. De eerste ronde zal daar spelen met 2 groepen. En 4 landen van elke groep zal doorreizen naar Japan voor de tweede ronde. Dus ik denk dat wij een hele goede kans hebben als je onze groep ziet. Met Chinese Taipei, Puerto Rico, Canada, Italië, Cuba en ons. Dan hebben we een goede kans om door te gaan naar de tweede ronde. De andere groep, zeg maar, blijkt iets sterker te zijn met US, Japan, Korea, Dominicaanse Republiek, Venezuela en Mexico. Dus Korea en Japan hebben toestemming gegeven om hun beste spelers mee te nemen, terwijl MLB geen toestemming heeft gegeven voor de 40-man rosters, dus Major League spelers en 40-man roster spelers, om mee te delen aan deze toernooi. Dus die 2 landen wel. Ze hebben toestemming gegeven aan hun beste spelers en die gaan spelen. Dus we zullen zien hoe dat gaat gebeuren uiteindelijk. Maar ik wil niet te veel meer praten. Ik denk dat wij hier op het eiland deze week de trainingskamp hebben gehouden doordat de gastvrijheid van Rogier en Blue Bay Resort, ja, kan je zeggen, het is hard to beat. Rogier, goede service aan ons altijd, een aantal jaren al deze relationship tussen ons, dus het gaat goed, we zullen het zo houden. En ook goede weer, dat is ook een van de redenen die we hier zijn. En ook een aantal van de jongens die hier wonen ook, inclusief mijzelf, ik woon nog steeds hier op Curaçao.